Precies 80 jaar na de bevrijding riet er opnieuw een Canadees verkenningsverviermiddel Boetenpost binnen. Op het plak 13/44, deze iconische foto maken waard, wordt het historische moment no spelen. Die foto hebben we vaker gebruikt en we krijgen heel vaak van mensen de reactie: wat een iconische foto. Het symboliseert echt de bevrijding van Boetenpost. Het wie een beetje bij tafel dat hij op dat moment het waar binnenriet. Meesten zeggen het waren. Die dachten was dit, vlaggen kwamen uit. Bands die hier aan de kant van de straat, die begonnen te zwaaien. Het is echt een foto die heel goed past bij het bevrijdingsmoment. En wij dachten, dat is leuk om dat, zeker nog met 80 jaar bevrijding, om een keer na te meiden. De originele foto, waar doet hij iets makken terug Sjouke Veenstra. Zijn zoon kwam de fotootje in, maar wie net valt onder de indruk. Die kwam misschien in de doos vol met foto's in de kast. En later toen hij het staan, dus dan is er wat meer in te verdiepen en krijgt het wat meer aandacht. Toen heb ik een heel protocol inscand. En geen wij beginnen te waren naar te groeien. Dus. Intussen is het misschien wel het meest bekende beeld van Boetenpost. Foto is het meisje van zo'n voertuig op een willekeurig plak, maar dit is op een heel typisch plak. De Bakkershoek is het kruispunt van Boetenpost. Eigenlijk altijd een beetje het middelpunt van het Dwarsbest. Dus wat dat betreft is het heel bijzonder. Als je het ergens nu weer west, dan hier is het net herkennen kent. Dit kun je echt herkennen. Om het moment na te spelen, wordt alles uit de kast hellen. Eenzelfde wijn, op dezelfde locatie en ik haast dezelfde fotograaf, want zo'n Jan mij de foto nemen. Het hier nooit mooi herkend.